Moeders, voor wie zijn ze niet belangrijk? In de voorstelling Ons Moeder verdiepen Sabine Beens en Evrim Akiet zich in alles wat met het fenomeen moeders te maken heeft. Jullie zijn in de voorstelling zussen, in werkelijkheid niet. Maar de verhouding tot jullie moeder in die voorstelling is wel totaal anders bij alle twee. Waar ligt dat aan? Ja, dat klopt. Evrim die speelt de gelukte, succesvolle vrouw met kinderen in Amsterdam. Het is getypecast. Ja. Nee, we hebben het privé ook heel leuk met elkaar. En ik speelde kinderloze, alleenstaande, mantelzorgende vrouw uit Brabant. Die in de buurt van de moeder woont. Die in de buurt van de moeder woont. En ik zorg heel veel voor onze moeder. Ja, en onze moeder is nu ziek, dus wij komen bij elkaar. Ja. Maar we zijn ook onszelf. We stappen soms ook uit onze rol om met het publiek te vragen, te praten en verhalen bij het publiek te halen. Ja. En af en toe imiteren we ook onze eigen moeders. Er wordt een appeltaart gebakken. Dat is ook wat we nu mee hebben, want mijn moeder heeft mij geleerd om nooit met lege handen ergens aan te komen. Dus die ga ik zo uitdelen. Verrukkelijk. Want je gaat heel hard, maar het is dus een stuk in een stuk en je gaat weer uit het stuk en je komt weer in het stuk. Want dat jullie zussen spelen met die moeder, dat is echt een toneelstuk. Zullen we maar zeggen. Ja. En dan ineens floep, stap je eruit en dan zijn jullie gewoon Evrim en Sabine. En iemand anders pakt de appeltaart. Ja. Maar wat is de bedoeling van de appeltaart? Nou kijk, de voorstelling speelt zich af in de keuken. Want dat is onze associatie met ons moeder. Ja. De keuken is vaak het domein van de moeders. En die associëren met warmte, genegenheid, geuren. De gesprekken die in zo'n keuken plaatsvinden. Ja. Dus daarvoor kozen we voor de setting van een keuken. En wat vraag je dan aan mensen in de zaal? Nou bijvoorbeeld, hoe noemen jullie je moeder? Hoe noemen jullie je moeder, bijvoorbeeld? Mama. Mam. Mama? En jullie, hoe noemen jullie? Mam? Anne. Anne. Dat weet ik toevallig. Ja. Dat is haar naam of mama? Nee, mama dit precies exact in de voorstelling ook. Ja, Anne. Ja. Het is mama in Turks. En Mama. Ja. Ook, ja. En had je moeder ook een koosnaampje voor jou? Nee, volgens mij niet. Nee. Niet Petje? Niet dat ik weet. Nee. Geen lammetje? Of een roosje? Nee. Jullie koosnaampjes? Moeder koosnaampjes? Oh. Jan. En Eus? Mijn moeder scheldt me altijd uit. Oh, hoor. Ja, die is gewoon nooit tevreden met wat ik doe. Dan zegt ze sheriff, zegt ze dan, ja, dat weet je. Esholeshik. Ja, je zegt dat weet jij, want jij hebt de moeder van Eus gespeeld. Ik heb zijn moeder gespeeld in een toneelstuk. voorstelling. Ja. Heel toevallig. Ja. Dus jij weet heel veel van Eus inmiddels. Want als je zijn boek leest, kom je ook op hem te weten. Maar ja, goed, wij hebben elkaar eerder ontmoet. Want jij woonde tot je 5e in Turkije. Ja. Jullie zijn toen gevlucht naar Nederland. Heeft dat invloed gehad op de rol die jouw moeder heeft vervuld? Ja, zeker. Mijn moeder die was vooral bezig met overleven. Een vluchteling, nieuw land, nieuwe taal. Kwam zij alleen hier naartoe? Ja, mijn moeder en ik kwamen 2 jaar later als gezinshereniging. Mijn vader die was gevlucht in 1980. Hij was een vakbondsleider. En mijn ouders waren vooral bezig met het overleven. Dus mijn moeder die zou nu bestempeld worden als een soort helikoptermoeder. Ze voeden op vanuit angst. Heel beschermend. Heel beschermend. Alle obstakels wegnemen. Ze wilden dat wij het goed hadden, mijn broertje en ik. En nou ben je zelf ook moeder. Ja. Ben je het dan heel anders gaan doen? Of herken je veel van je moeder in hoe jij het doet? Zeker. En wat ik denk ik anders kan doen, is... schatjes. Ik hoef me geen zorgen te maken over mijn veiligheid. Vooralsnog, hoop ik. Ja. Weet je, ik kan naar in therapie gaan. En ik kan die generationele trauma hopelijk doorbreken. Dat ik dat niet projecteer op mijn kinderen. Maakt dat veel meer bespreekbaar? Ja, bewuster omgaan met hoe wil ik mijn kinderen opvoeden. Ja. En ik hoop dat het grootste verschil is. Ja. Verder, ik begin, je bent lekker in aan het snijden en hakken, maar het begint dus ook heel erg te ruiken. Is dat ook de bedoeling van de appeltaart? Dat die geur iets bij je teweeg brengt? Ja, in de voorstelling. Ja, in de voorstelling ruikt het publiek ook. Dit komt uit de oven.
Dus dat, het is toch... Een beleving. Het is een beleving en bijna een soort theater 2.0, omdat mensen krijgen ook een stuk appeltaart. Oh, In de zaal. allemaal? Mensen die in Heb de je zaal genoeg? Ja. Nou, niet allemaal. Ja, als we uitverkocht zijn met 600 man, dan wordt het misschien wat ingewikkeld. Maar nou ja, als je dichtbij zit, sowieso wel. En het is in die zin een soort van totaal theater. Dat is Niet zo'n gewoon, woord. jongens. jee. Lekker, heerlijk. Nou, Ja, nou in de keuken. Je kan natuurlijk eindeloos over moeders praten. En volgens mij roept er niemand zoveel emotie op als een moeder. Ja, Hè, zeker. je houdt zielsveel van haar, maar je kan je ook gigantisch natuurlijk ergeren aan een Ja. moeder. Jij bent zelf ook moeder van 2 kinderen. Wat voor moeder ben jij of hoop je te zijn? Ik hoop dat ik een moeder ben waar ze alles tegen kunnen zeggen. Waar ze altijd naartoe kunnen. En ook die open is en eerlijk. En voornamelijk als later als ze groter zijn. Dat als ze groot zijn, dat als er iets ergs is gebeurd, dat ze denken, oh, het loopt allemaal in de soep. Ik heb wat ik nou toch heb gedaan. Oh. En dat ze dan niet denken, oh, ik durf niet naar mama Nee. te gaan, want dan, oh. Maar dat ze denken, we gaan juist naar mama. Want voor alles is een oplossing. We kunnen overal over praten dat het veilig is. Ja, en weet je wat zo mooi is? Na het zien van deze voorstelling, wat we vaak van het publiek horen, is na aanleiding van het zien van die voorstelling krijgen moeders met hun kinderen een soort... Het opent een deur tot gesprek. Ja. Met je kinderen. Met Waar je je eerder kinderen. niet toe gekomen bent of durfde te komen. Precies. Ja. Er komen heel veel moeders met dochters komen naar de voorstelling. En 3 generaties ook soms. Want je gaat nadenken over bepaalde relaties en de vragen die wij ook vragen. Die sommige mensen, ik bedoel, niet iedereen komt natuurlijk aan bod en aan het woord. Maar dat je denkt, oh ja, mam, hoe was dat dan voor jou? En wat hebben wij dan vroeger gedaan? Dus je ziet ook heel vaak in de foyer na de voorstelling dat er nog mensen heel lang gesprekken hebben met elkaar. Het roept veel op. Ja, Ja. Het maakt heel veel los. Ja. Want jij bent aan het schrijven, Eus, toch? Aan een boek over... Ja, waarin toevallig jouw moeder wel, ja. een rol- Ja, een verhalenbundel over mijn moeder. Mijn moeder, de kleine reus. Ja, het is echt voor mij een raadsel, mijn moeder. Ik kan haar niet... Ze schold je altijd uit. zei je. Ja, ze schelden me altijd uit. Niks is goed wat ik doe. En kijk, dit is mijn moeder met haar kleindochter, mijn De kind. kleine reus. Ja, Maar is het toch wel liefdevol dan? Of... Nou, dat begin ik me langzaam af te vragen wat nou precies aan motieven zijn. Maar het is ingewikkeld. Het is een soort onvermogen ook. Wat jij net zei, Ja. van, niet kunnen praten. Dus niet op een volwaardige manier kunnen of willen praten, dat weet ik ook niet. Maar toch wel liefde willen uiten. Ook met de kinderen trouwens. Mijn moeder zegt niet per se tegen de kinderen van... oh, jullie zijn geweldig, maar die gaan ze heel veel snoep geven... en fristie en weet ik veel wat. Dus het is heel moeilijk om te doorgronden wat ze nou echt denkt en voelt... maar ik voel wel dat ze van ons houdt. Maar ze is een beetje onbeholpen in het uiten daarvan. Is Maar er nou een heb je- andere oma dan een moeder? Ja, nee, zeker. Dat ja, hoor je wel want- vaak. dat hè, ze- dat ook ja. wel eens Nee, want anders ik kreeg echt klappen met haar slippers en zo, weet je wel. En als ik maar een beetje boos kijk naar mijn dochter... dan begint ze me weer uit te schelden van... zo ga je niet met kinderen om. Dan zeg ik, ja, hoezo? Je hebt mij mishandeld in mijn jeugd en je zegt dat ik niet... Dus, ja, het Maar is nou heb echt- jij een vrouw, Anna, die schrijft ook. En die schrijft over opvoeding. Ja, klopt, En ja. hoe is zij dan weer als moeder naar jouw kinderen? Ja, maar Anna is fantastisch. Want Anna die behandelt de kinderen als gelijkwaardigen. En dat vind ik zo goed, dat ze bij hen gaat zitten en gaat praten. En vertel, wat zit je dwars? En dan gaat ze ook heel eerlijk vertellen... oh, daar worstel ik ook mee. En ik heb het zo opgelost, misschien kan je het zo oplossen. Ja. En ik Ja. leer daar zelf ook heel veel van als vader. Van oké, zo kun je ook met kinderen omgaan. Want Jij hebt natuurlijk als moeder ook een ongelooflijk drukke baan gehad. Had je genoeg tijd om... Nou, nog steeds, maar de kinderen zijn ook wat groter. Maar had je genoeg tijd om de moeder te kunnen zijn die je wou zijn? Ja, toch wel. Ja, zeker. Het knaagt af en toe wel dat je toch weer die dienst hebt en niet mee kan. Dat soort dingen. Zeker in het verleden. Maar De basis... de basis heel goed. Ja, en ja, gewoon ja. vooral veel... Ja. Wat moet een goede moeder zijn in 1 woord eigenlijk? Eén woord. Eén Eén woord. woord. Liefde. Nou, vind ik mooi. Ja. Daar wou ik het maar bij laten, mensen. Ja. Nee, ik ben het helemaal met je eens. Liefde, veiligheid, geborgenheid. Dat Zeker. zouden mijn woorden zijn. De voorstelling Ons Moeder, als u daar naartoe zou willen... is vanaf 3 april te zien in de theaters door heel het land. Evert Menselin, dank je wel en toi toi toi. Dankjewel.